te hoog gegrepen. Ze heeft muziek gekozen uit Le Grand Bleu van Eric Serra. Tiental seconden krijgen ze aan de rand van het zwembad en dan moeten ze wel echt het water in. En ook een hoge boost uit het water. Dat is een mooie. Je ziet dat toch dat het net iets minder hoog gaat dan Olga Brusnikina. Virginie De Dieu heeft vanmorgen 97.440 voor haar vrije kuur, maar kon niet echt overtuigen. Hij zat best een hoge score, ze liep ook zelf hoofdschuddend weg. Is niet tevreden over haar prestatie. Maar het zijn haar coaches Anne Capron en Odile Petit. De eeuwige tweede lijkt ze te worden. Was zo op het EK in 97, vorig jaar ook. Op het WK in 98, tijdens de wereldbeker in Seoul in 99. En telkens heeft ze daar een Russische voor haar. Eerst Olga Serakova, dan Olga Brusnikina. Toch luid applaus voor Virginie De Dieu. Komt uit Aix-en-Provence. Ze gaat naar Sydney, naar de Olympische Spelen. Met het Franse team, maar ook in duet met Myriam Ligno.
Benieuwd of zij haar score wat kan verbeteren. Voor de techniek krijgt ze 1,9,7, voor de rest 9,8. 58,800 is dat in totaal. En voor het artistieke zit er een 9,7 tussen 2,9,9 en dan 9,8. En ook zij kan haar score verbeteren, 98,080. Dat is goed voor een tweede plaats achter Olga Brusnikina.